Ja, dat was voor mij aan de ene kant een verrassing, anderzijds ook weer niet. Want ja, GroenLinks en vrouwen op de lijst, dat is altijd wel een dingetje onder stemmers. Er wordt ook vaak veel opgeroepen, hè, van stem op een vrouw en dergelijke. Dus aan de ene kant verrast, maar aan de andere kant ook weer niet eigenlijk, ja. En hoe gaan jullie dat nu doen? Want het was natuurlijk, als er een zetel was, de verwachting dat jij in de raad zou komen. Nou, nu heeft de nummer 2 meer stemmen. Komt zij nu in de raad of blijft het toch hetzelfde? Ja, in principe is dat wel de bedoeling, maar ze wilde er even over nadenken. Dat is logisch ook natuurlijk, want ze was daar niet op voorbereid of ze dat wil of niet. Dus dat horen we later nog. En stel je voor, ze wilt het niet. Vind jij het dan erg dat jij nog 4 jaar de raad in gaat? Of? Nee, anders had ik me nooit beschikbaar gesteld als lijsttrekker natuurlijk. En als zij de raad in gaat, dan vind je dat ook helemaal goed? Ja, zeker, tuurlijk. Ja, ik weet dat ze het kan. Dus het is belangrijk dat GroenLinks geluid vertolkt wordt in de raad. En of ik dat doe of zij, dat maakt eigenlijk niet zoveel uit.